Het derde chanson de Fou in Verharens bundel Les Campagnes Hallucinées van 1893 is een luguber gedicht waarin de dood rondwaart. Ik lees het in de vertaling van Stefaan van den Bremt. Gekkenlied. Breek een poten en ribbenkast. Maak jacht op ratten en strooi dan zwarte tarwe vanavond als het donker was. De dag dat mijn hart brak, stak een vrouw het in een zak en gaf het aan de ratten. Breek hun poten en ribbenkast. Ik heb ze zien rennen in de haard, zien krassen op het gips, in zwart zien knagen aan mijn dood. Breek hun poten en ribbenkast. Eén heb ik op me voelen kruipen, 's nachts knagen tot het einde van het gat in mijn borstkas, waar ooit mijn zotte hart zat. Breek hun poten en ribbenkast. Kop van mij is een trekgat waar ik me voor de tocht verstop en zwarte kelder zolderratten bevolken mijn dooie kop. Breek hun poten en ribbenkast. Want niemand weet nog wat ertoe doet, zij goed of kwaad. We hebben ratten zat. Zeg eens, strooi je vanavond grif, die zwarte korrels rattengif, in donker met volle handen?